Stel je wilt gaan krachttrainen, omdat je gehoord hebt dat het goed voor je is of omdat je sterk wil worden, dan heb je waarschijnlijk één belangrijke vraag: hoe vaak moet je trainen? Mijn naam is Ella Klein en in deze explainer video ga ik je uitleggen wat de ideale trainingsfrequentie voor jou is. Het eerlijke antwoord is namelijk, dat hangt er vanaf. Het hangt vanaf hoe gevorderd je bent, het hangt vanaf waarvan je kunt herstellen, het hangt er vanaf wat je doel is en het hangt ook gewoon vanaf hoe vaak kun je trainen en misschien wel hoe vaak wil je trainen. Back to the basics. Hoe word je sterker? Op het moment dat je gaat trainen, brengen we spierschade aan. Vervolgens ga je herstellen en repareert je lijf zich. En als je voldoende hersteld bent, of eigenlijk helemaal hersteld bent, ben je vervolgens ook sterker dan je vorige keer was. Het belangrijke hierbij om te onthouden is dat spierpijn geen indicator is van of je wel of niet goed hersteld bent. Oké, ik heb hier een mooi model, ik ga het je uitleggen. Op de ene lijn zie je de tijd en dat zetten we af tegen hoe sterk je bent en zo ga ik laten zien hoe je sterker mag worden. Dit is waar je begint, dit is hoe sterk je nu bent. We gaan trainen. Tijdens training maken we dus spierschade, dus je wordt minder sterk, met je spieren raken vermoeid. Aan het eind van je training kun je niet meer trainen wat je aan het begin van je training kon. Vervolgens ga je dus rusten en je spieren herstellen zich. Het duurt ongeveer 72 uur voor een spier volledig hersteld is. Wat gebeurt er als je eerder gaat trainen, bijvoorbeeld na een dag? Je hebt een nieuwe training, je gaat dus weer spierschade creëren. En je ziet al, die nieuwe training ligt op een lager startpunt qua kracht dan die eerste training. Je gaat spierschade creëren en als je deze training door zou zetten, dan zie je dus dat je over tijd minder sterk wordt. Dat is dus omdat je niet voldoende hersteld bent. Als je dus wel genoeg tijd neemt te rusten, word je sterker. Dus je volgende trainingspunt is ook op een sterker punt dan de eerste keer. Ga je dan vervolgens nooit meer trainen, dan neemt langzaam je kracht af. We beginnen dus met een nieuwe training. We zijn sterker dan vorige keer. We brengen weer spierschade aan. We gaan herstellen. En als ik dit herhaal, dan zie je dat je over tijd dus sterker wordt. Dat is best cool, hè? Oké. Belangrijk hierbij om te weten als kanttekening is dat er een bepaalde hoeveelheid werk is, afhankelijk van hoe gevorderd je bent, die jij moet doen in een training om steeds sterker te worden. De hoeveelheid werk die je moet doen om zo sterk te blijven als je nu bent, is ook lager dan als je sterker wil worden. Dus dat zijn twee verschillende dingen. Daar houdt een trainer die een trainingsschema voor jou schrijft rekening mee. Het meest ideaal blijkt om sterker te worden is als je een spier 2 of 3 keer in de week kunt trainen, kunt prikkelen, maar dat je er ook van kan herstellen. Er is wel een balans nodig, want hoe meer spierschade je creëert, hoe langer je herstel duurt. Als illustratie, ik loop nooit hard, want dat vind ik niet leuk. Als ik vandaag opeens 24 kilometer ga hardlopen, dan ben ik daar niet van in 2 of 3 dagen hersteld. Dat duurt waarschijnlijk een week, misschien duurt het toch wel langer. Want dat is een mega prikkel die ik niet gewend ben. Dus als ik een halve marathon zou willen lopen, moet ik in veel kleinere stappen daar naartoe gaan werken. Want mijn herstelcapaciteit is met hardlopen heel klein. Yes? Oké. Als ik nou ook nog slecht ga slapen, of super gestrest ben, dan zul je zien dat mijn herstel eigenlijk nog langzamer gaat. Dus vermijd stress, beperk je stress en ga lekker goed slapen. Oké, we zoeken bij krachttraining dus voor jou naar een training die jou uitdaagt, maar waar je ook van kunt herstellen. Waar zit dan die uitdaging? Je uitdaging is dat jij elke training aanwerkt om te verbeteren. Dus we zijn in de nieuwe training op zoek naar, kan ik een herhaling meer doen? Kan ik een zwaarder gewicht gebruiken? Kan ik misschien met meer controle een oefening uitvoeren? Is mijn techniek verbeterd? Dit zijn allemaal kleine microstappen om vooruitgang te maken. En in vaktermen noemen we dit wel progressieve overload. Oké, je weet nu dat het beste is om een spiergroep 2 of 3 keer in de week te trainen om vooruitgang te boeken. De volgende vraag was, hoe vaak kun jij trainen? Dat betekent namelijk dat we deze 2 of 3 keer in de week per spiergroep gaan verdelen over het aantal trainingsdagen wat jij beschikbaar hebt. Een 3 dagen trainingsschema ziet er dan ook anders uit dan een 5 dagen trainingsschema. Een goed trainingsschema houdt dus rekening met jou, met hoe ver gevorderd je bent, wat je moet doen om progressie te maken en ook waarvan je kunt herstellen, maar dus ook hoe vaak je wil en kunt trainen. Hoe vaak moet je dus trainen? Het goede antwoord is, dat hangt ervan af. Vond je het nou een leuke video? Laat even een hartje achter. Heb je nog vragen of wil je met me delen wat je geleerd hebt in deze video? Laat het me vooral even weten in de comments, dan ga ik ze voor je beantwoorden.
En deel deze video met je vrienden als je wil dat ze ook wat leren over hoe vaak ze mogen trainen.